Hallo, ik ben Didier. En ik ben Charlotte. En samen zingen wij het liedje. Samen. En we zijn door naar de halve finale. Dan zijn we nog met 6 over. Maar toch zullen we samen moeten leven. Ook al kunnen we elkander niet vergeven. We vinden elkander stom, maar daar gaat het nu niet om. Toch zullen we samen moeten leven. Ons liedje gaat eigenlijk over jongens en meisjes die vinden van, de jongens vinden van, de meisjes dat zijn maar stomme trutten. En de jongens, die kunnen nooit normaal doen en zo. En ja. Ja. En ja, dat is het. Ja, dat is het ongeveer. En Dus Stijn Collage zei dat Didier heel zuiver zong en ik een musical gezichtje had. Een musical gezichtje had. Wij hebben gisteren hebben wij een toy gekregen van onze dansers. En dat is dus een muis. Ik weet niet dat hij gaat doen. Jawel. We hebben een hond en een muis gekregen. Een hond en een muis. En dit is Nicole. En dit is dus Nicole, hè, onze mascotte. Ja. We hebben ook nog een hond en die noemt Hugo. Ja, dus snap hem, Nicole en Hugo. Ja. Ja, dat zijn onze mascottes. Ja. Ik ben Chloe, mijn nummer heet Anou voor Rijf en ik mag naar de halve finale. Anou voor Rijf, là, c'est comme une évidence qui guérit les peines et remplit l'absence. Oubliez la haine, une autre chance, c'est toute la musique en moi. Pascal vond het eigenlijk zo wat raar in het begin dat ik zo een tweetalig liedje had. Stijn vond het zo een ouderwets Eurosong-nummer. En André vond het ook heel goed. Ik ben Hust, mijn nummer heet Ik hou van muziek. En ik ben heel blij dat ik naar de halve finale mag. Ik mag geen tv, geen zin om te spelen. Ik kijk in het rond. Loop me te vervelen. In de kamer staat mijn drumstel. In de hoek een volkgitaar. Ik wil wel drummen, maar goed mag niet. Want het maakt veel lawaai. Kijk hoe. Very nice.